Nou, het is zo, als je wat door de grens komt, dan kom je, onwillekeurig kom je dit soort teksten gewoon zien. En wat me opvalt, het is dat er zo'n taalverskaat is maar in Europa, in de wereld. En dat is juist eigenlijk reflecteren in de teksten die op een smokepakjes zien komt. En toen? Toen dacht ik van, leuk, ik neem eens wat teksten mee. En dat is uiteindelijk uitgeroeid. En het is een hele sammeling geworden. Dan kom je in Friesland en dan zie je eigenlijk teksten op die pakjes staan. En dan denk je van, ik weet net. En van hier komt het door. En uiteindelijk is het gewoon lekker teksten te ontwikkelen in Fries. Van smoken in jouw heer. Die ben rochel je aan stik maar. Maar een tuut van de jeskepan. Vreet je dokter hoe je stokje kent. Oké, ik kan je even snel letten wat er uiteindelijk van worden is. Het wordt de teksten weer uitgevoerd op boomerangkaartjes. En er zit als lietse stickertjes zit het erop. Dus ik kist er de zaal al loeken. Nou, dan kist ik gewoon hoe teksten erin plakken. Dus dan kist eigenlijk de sigarettenpakjes mooi wat upgraden. Verfrisk je. Ja, zo wat. Ja. Omtalen. Waarom doe je dat? Dat vreeg je net al. Als je inspiratie hebt, dan doe je dingen. En dan kun je dat wat zin houden. Dan denk je van, ja, maar eigenlijk zoek ik nou sliepen matten. Of eigenlijk zoek ik nou dit of zoek ik nou dat. Maar zo werkt het net dat je ontwerper bent. Het komt. Dan mag je het gewoon doen. Dan mag dat ik doen, ja. Want als het op dat moment net dorst het nooit weg. Dan ben je het kwijt. Op 22 plekken in Friesland binnen kaartenrekken, in de volslijne horeca, en ik in sportgelegenheden, theaters, bioscopen. En hoeveel kaartjes ben je drukt? Uiteindelijk 20.000. Dus we kunnen Fries publiek maar raakstikken.